61, maybe 60 to 62, I think. And I used to have a friend, also a G3P. His call was G3 Papa Charlie India, and he lived down near Bournemouth, and he obviously was in the same series as me, and he was a fairly elderly gentleman, and anyway, he had we became friends, obviously, and I used to go. A lot of my family lived in that area, and very often when I was there, I'd sort of pop in and visit him, as you know, that used to be the sort of case, didn't it, many years ago. And I remember he always had some lovely gear, and I remember on one occasion I went into his shack, and he just bought, and I'd never seen one before, the Drake 2B receiver, which, interestingly enough, Colin of ETT had one as well, but you know, more latterly. But this was right at the beginning, I think, of when they brought them out, and I was absolutely astounded at this radio, because I'd never seen anything so small but so good as it was in those days, 1962. And it was phenomenal. I forget what transmitter he ran with it. I got a feeling he was running a DX100 with an SB10 SSB unit. Steve, you'd remember those, of course. Big old beasts, weren't they, those transmitters for Heathkit? But the receiver, he really did impress me, because, you know, coming back to my own shack, I was running sort of ex-surplus CR100 or something, and there was no comparison between them. But there you go. Of course, Drake are long gone now, aren't they, along with I suppose Ten-Tech and lots of those other American manufacturers. But yeah, more's the pity, but there you go. G3ZPS, G3PQD. Yeah, okay, Derek, G3 ZPS returning, yeah, well, good stuff all through the over. Lovely talking to you. Perhaps you will sound the next over. If it said G3PAZ, I seem to remember him from my youth. Because, you know, I was 1970, the last of the G3s and one of the youngest, barring the reissues, of course. Yeah, his one valve transmitter, that was really good, Collins. And like you say, he prided himself in it in a great note. And I became friends with Rupert G4XRV, who I actually visited in his work many years ago, but never knew it, never until I met up with him through Colin. And Rupert had an Atlanta which came from Tom Withers, and Rupert agreed with Tom to sell it to me, because I was a G3 and I'd keep it going. Tom said he had to go to the right person, and Colin said to me, "You're the right person." Emailed this guy, and it was Rupert, and I became close friends with Rupert. And he contacted Tom and said, G3 ZPS Steve wants it, and he's got a collection of KW, so I got it at a very good price. Yeah, the Paraset's great. I mean, we can talk more about it on another occasion, but it amazed me that 4 watts from a 6v6, 3 watts, on 40 metres. You know, back in the wartime days, the listening stations all around here and Knockholt and up the east coast, they would have all been AR-88s and huge rhombics, and the bands would have been free of electrical interference, you know. So, and you know, 4 watts from an indoor aerial in occupied France, it's a piece of cake, absolute piece of cake. You know, I could easily get good reports on 4 watts. It must have, it's all you needed in 6, 7, 8 megs, isn't it? 5, 6, 7 megs to you know, the listening stations here would have been able to receive it no problem at all. So, yeah, the Drake 2B, yes, I remember seeing that in Colin's shack, and I remember, like you, when they came out, because I'm older, but I remember people having them, and I've been offered them a few times, but people want quite a lot for them. I've got an R4B here, and an R4C, which I really like, a really nice one, and a T4XB and a T4XC, so I've got that, and I saw it in Friedrichshafen, a Drake 1A, which is the first production. They wanted €700 for that, and that was the Robert Drake's SSB receiver. So yeah, it's all good stuff, but
we are becoming a generation of nostalgia, females, and I don't know really. It all feels a bit weird. I'm going back to my childhood and earlier. Derek from G3ZPS, go ahead. G3ZPS, G3TQD, yeah, okay, Steve. Well, I don't think there's anything wrong at all in dipping into the bag of nostalgia. I really don't, because they were quite halcyon days, weren't they? And, I often think that amateur radio was probably true amateur radio in those days. I should probably be criticised for saying that by the newer fraternity, but it was quite fascinating because, I don't know how you feel about it, Steve, but it was quite magical in those days, wasn't it? The fact that you could, and there was young guys, and you obviously got your license very young, like me, and, you could talk around the world, and, because you couldn't do it, could you? Because, like these days, I mean, you can just walk around anywhere in the world and, talk to somebody on the other side of the world on your cell phone. You can be walking around Tesco's here and, you can be talking to somebody in an equal sized, supermarket in, I don't know, downtown Sydney or somewhere. It just can happen. But of course, when we started, you couldn't do that. And amateur radio was something which was, opened up that possibility, didn't it, really? So it was quite magical. And I think all of us tend to look back, us older guys, I suppose, tend to look back on it with, very fond memories, I think. And, therefore, I don't think it does any harm at all to dip into the bag of nostalgia. And I always find it fascinating, Steve, when you talk to people that have been in the hobby a long time, and it's always interesting. You always end up with an interesting QSO, because whether the QSO develops or the conversation develops into pure radio, or whether it's just life, or I don't know, careers, all sorts of things, it makes for a fascinating QSO. And funnily enough, I was on 40 metres this morning before I had some breakfast here, and I was speaking to a German station down near, he was down near the Luxembourg border, and he'd been licensed for 50-odd years, and, it just makes for a very interesting QSO. And I don't know about you, Steve, but, the new method of operating, the sort of 5-9, and on to the next QSO, it doesn't do anything for me at all, really. There's no quality to it. But maybe, some people get a great kick out of it, and it works fine for them. But don't make any apologies for dipping into the nostalgia bag. That's, I think, certainly from my point of view, it's always very, very nice to recall those rather, magic, halcyon days, I think. Okay, about the Drakes. Well, I didn't realise there was a 1A, but I suppose logically there must have been for there to have been a 2B. But never seen one of those actually, but no doubt there's a picture of it somewhere on the internet. I'll have a look later on. But it was a great radio, and fine on the situation with Rupert. I haven't worked him lately, but I often work Rupert. Down on, usually on 80 metres. I worked him, must have been a couple of months ago now, and he did, funnily enough, tell me that Colin was operational up there near Ipswich, and I just asked him to, QSP my best regards on to him, but as I say, I haven't caught up with him since. But I know Rupert said he, no doubt like yourself, Steve, keeps in very close contact with him, by text or email or something or other, so I know they're pretty close from that point of view. So, all good. And of course, Tom Withers, I mean, Tom, he sadly is silent key now, isn't he? But he produced that rather nice sort of bug key, didn't he? I don't know whether you've got one, I haven't, but a lot of people have. And I think that was probably his last sort of commercial thing. But a nice guy, and did a lot for the hobby, didn't he? Also, I mean, from a commercial point of view, going back to the VHF stuff and when he used to produce it. But there we go. G3PAZ. Now that doesn't ring a bell with me, funnily enough. I don't know why, but maybe the memory is fading, Steve. But I don't know. Where was he located then? Was he sort of local to us, somewhere around here? G3ZPS, G3PQD. I'll drift a bit.
That's it. So 171. Oh, I think it was at Crystal Palace, South East London. If you know how your memory is, it sort of sticks in your memory when you're like 14 or 15, isn't it? I guess another G3P. I know Martin G3OQD very well. We've talked a lot in recent years. His transceiver was in the he designed in the 1968 Radcom handbook. Looks a bit the KW like. I speak to him every so often, bump into him at rallies. Yes, the nostalgia thing. I give talks I've got two history talks. One's called Old Ham Radio Kit, Why Do We Bother? And the second one's... Pretty much took it easy, have a good rest of the day anyway. Magical. Sì, K Dimitri, io ho 120 gradi. Zo'n beetje bocchettone door met er aan 16 per forza. Bij een kou gaat door Süden gehen und Afrika. Und da könnte man mit vielen Dingen sicherlich auch einiges bewegen und das wäre... It really has, it's kind of moved, You know, a lot of people, I was going to say it's nearly like, it's kind of moved into the Chester kind of, you know, there's a lot of people that want to move here, like Chester. It's very kind of, a lot of wealth has moved into the town as well. Which is good things and bad things. Yeah, well, lovely to speak to you for the first time, Barry. I've enjoyed looking at your pictures and seeing that beautiful tube amp you've got there, that hi-fi amp. I do enjoy a bit of hi-fi myself. I've got some monitor audio speakers and some little Kef egg speakers, and I was thinking about kind of plugging it all into the radio, but I was worried. I didn't know what it was going to say. It may be a bit overkill, you know. So, but yeah, I'll just say just before I go, working conditions this end, FT-DX10 on a long wire with 300 whiskies from an ACOM amplifier. Back to you for finals, Barry. Lovely to chat with you this afternoon, this evening. G4 HPD M1 GSX. Yeah, you're sounding good, Ian. And the FT-DX10 is a very nice rig. A good friend of mine who I talk to quite often, G6INU, Doug, he uses an FT-DX10 and he sounds great, you know, so you've got a good rig there. I do like the old stuff, though, I have to say, and it's a lot of nostalgia, you know. I'm looking at this rig right now, and as I speak, the analog meter's moving, you know. There's no microprocessors or chips in it at all. It's all valves or discrete transistors. Real Stone Age, Ian. But I really enjoy using it, you know, I really do. Anyway, thanks for the QSO, Ian. It's been a pleasure, and I hope you have a really nice evening up there in Shrewsbury. All the best, Ian. 73 from Worcester. This is G4HPD, off and clear. Bye-bye. Yeah, take care, Barry. Lovely to speak to you. Yeah, keep using that radio. It sounds lovely. Righto, mate. Thanks a lot. Take care. Okay, any other stations? Mike 1, Golf Sugar X-Ray. 2 Echo 0. You're busy tonight, aren't you, mate? XXD, I am. Yeah, well, I think that's you, Paul, over. That was a bit rude, that was, mate. Oh, sorry, is that Dave? How you doing, mate? You all right? Yeah, not too bad. That 5:30 sounded lovely, didn't it? Fair play. I won't keep you, mate. I've been listening for quite a while, actually. You'd think I'd have better things to do, wouldn't you? But just a quick hello, mate. Let you get on and work. Some seem to be having fun. So that's what it's all about. M1 GSX. Very good evening, M5 AFD. Catch you further down the log. Oh, yes, nice to speak to you, Dave. I did see you today. I was just on the way out to the father-in-law's, sitting at the front of Meal Island, and I turned to my daughter, and I said, oh, I wonder if I'll see Dave. Well, I saw another one of your vans just further down the road, and I said to my daughter, we were just going to pick the missus up in Llanidloes, and I said to my daughter, I wonder if I'll see Dave, AFD. And then just as I said that, you passed in front of me, and I went, no way, there he is. Literally, it was about 5 to 1, something like that.
and you were just coming down from Basin Hill and you crossed in front of me. And I did give you a beep, but I don't know whether or not you heard me, over. Oh, I just thought that was a bit of abuse. I thought, I get that a lot. I'd have probably noticed you in your bus. Yeah, good stuff, mate. Yeah, I've been around Meal and up and down to Basin Hill. We've got a cabinet in Basin Hill. All right, mate. Let you carry on. Enjoy yourself, pal. I'll catch you later. Yeah, thanks, Dave. Thanks for giving me a shout. Lovely to speak to you as always. M5 AFD, M1 GSX. Yeah, cheers, buddy. Ta-da. Any other stations? I do believe there was a 2 Echo Zero station that I heard call. Go ahead, over. 2 Echo Zero, Yankee Golf Mike. Okay, it was, try again, 2 Echo Zero station. 2 Echo Zero, Yankee Golf Mike, over. Sierra India. Okay, there is 2 of you there. I do apologise. We'll go with Sierra India first, over. Yeah, obviously it wasn't Sierra India. Someone with the India in the station, over. It's Golf Whiskey Zero Sierra India. That's you. 2 Whiskey Zero Sierra India. Let's hope that one works. No, we'll try again. Go ahead with the call station. The call sign, over. Golf Whiskey Zero Sierra India. GW0 FSI. 2 Whiskey, sorry. Yeah. Golf Whiskey Zero. I do apologise. Let's try that one. Yeah. No joy, or either that or my computer is going. I've got you, Osmond. It's finally worked. I do apologise for that. Yeah, my name is Ian Osmond, India Alpha November, and I'm in Shrewsbury in Shropshire, over. Yes, I was listening to you with the other gentleman that was on there. Beautiful audio we had. Absolutely fantastic. And yours is good as well. I'm using an 890, a Kenwood 890 here, Ian. So how's Shrewsbury anyhow? I haven't been there for a few years. Thank you. Yeah, roger that, Osmond. Yeah, pretty much the same. Busy as hell. Traffic is horrendous. I'm a bus driver in Shrewsbury. I work on the park and ride. So, traffic is always horrendous in town. We definitely need a link road. But, his audio was very nice, my friend. I'm not too sure you can Carnarvon, are you, I think? You almost sound very, very slightly off frequency, but I might be wrong. Lovely to get you in the log for the first time, over. Yeah, what frequency are you sending? I'm sending 718. No, 7178132. Thank you. I'm on 7.178.000, over. Yeah, I'll join you. That's very kind. I can understand you. It sounds fine. You just sound a little bit like a Dalek, so to speak. You definitely busted the pile up there. I won't hold. Wie was daar? Papa Delta 2 en dan? Oscar Zulu / Papa Delta 2 en dan? Oscar Zulu / Papa Hotel 2XD. Papa Honolulu 2XD. QRP met 10 watt vanuit Denemarken. Ja, QSL hè. Nu gaat het goed. Oscar Zulu / Papa Hotel 2 X-Ray. Goedenavond, dit is Shukamai. Ik ben niet meer in Shukamai. Dit is Delta Charlie 3 Charlie. Gewoon thuis vanuit Duitsland. Je bent hier 5 en 9 in de pieken. 5 en 9. Uitstekend. De naam Frank, maar we hadden al verbinding gemaakt. Alleen in dit log sta je nog niet. Moet ik even, ik ben de naam even weer kwijt, maar dat komt zo wel. Oscar Zulu, Papa Hotel 2 X-Ray. Dit is Shukum. Sorry. Zo, dat weer, ik wil de sfeer even dit is Delta Charlie Delta Charlie 3 Charlie, over. Ja, dankjewel. Delta 3, sorry, dit is ook zo. Delta Charlie 3 Charlie, Oscar Zulu / Papa Hotel 2 X-Ray. Dankjewel, de naam is Jaap. Ik ben blij dat je contact doet. Dit is vaak vanmorgen en ik heb wat verbinding geprobeerd te maken en dat lukt ook maar niet. En uiteindelijk ben ik al verder maar eens gaan bekijken. En toen bleek dat het er doen half los zat. Dus dat werkt niet helemaal goed. De tuner kan aardig wat dingen tunen, maar dit ging niet helemaal. We hebben 55, even kijken. Ja, QSL Jaap. Je bent de laatste doorgang 556, hè?
Maar ja, ik hoor je al perfect, zonder problemen. Heel ik zou haast zeggen ruisvrij, maar heel mooi aan de band. Met 10 watt gaat het uitstekend, hè. Dit is voor jou terug Delta Charlie 3 Charlie Charlie. Daarom hier is Frank, Fox Romeo Alpha November Kilo. We hebben inderdaad al eerder verbinding gemaakt, s'avonds een keer een rondje nog. Met een ander station in OZ, geloof ik toen. Nou, dat is een hele lange ronde, daar was jij ook bij, Jaap. Maar ik kan je nogmaals goed nemen, gaat hier uit de grote kunst. We kunnen wel even kijken of Cor er nog is, of Henk. Of een van hun jou ook kan nemen, daar ga ik wel vooruit. Dus ik zal eens even kijken. Henk, was jij er nog? Nou, Henk niet, Cor? Ja, ik ben er wel, hè. Henk die zit op 14.245, Frank. Die is even een andere frequentie gegaan. Die probeert het op 20 meter met Rudy, hè. Goedenavond, Jaap, vanuit Enschede. Dit is Papa Delta 3, Mike Delta. Mike, je bent hier 5 en 6, 5 en 7. Frank is hier 5, 5, 5, 6. Dus ik kan je goed opnemen, Jaap. Geen probleem, hè. Papa Hotel, OZ-PH2X, PD3MDM. Ga je gang. Voor PD3MDM, Oscar Zulu, Papa Hotel 2C, 10 watt via Peter. Ik wil er even nog zeggen aan beide, ik zit inmiddels op een andere locatie dan vorige keer. Vorige keer zat ik een kilometer of 5 gesloten lager. Nu zit ik ten oosten van Aarhus op een eiland. Even kijken, nog wat. Inderdaad, dat kan ik even niet opkomen. Maar het is een schiereiland ten oosten van Aarhus. En mijn antenne die ik gebruik is een G5RT Junior met een iPhone 7.5 en een studio van iPhone. Jullie komen beide 5 plus binnen. Voor zelfs 20 over 9 en Frank 10 over 9. Zie je wel? Ja, QSL, prima, hè. Goed genomen hier, hè. Geen enkel probleem om jou hier op te pakken. Het is zelfs 0,5 en 9, hè. Het signaal leek wat sterker te worden. Of wat sterker te worden, moet ik zeggen, Jaap, hè. Even kijken hoe jij Melvin mee gaat krijgen, want die zit hier ook op de vakantie. Microfoon even naar Melvin, PD2E, de ronde, 3MDM. Ik denk dat Melvin even naar 20 meter ook is gegaan, hè. Goed, stuur ik dan terug naar Frank. Delta Charlie 3, Charlie, 3MDM. Ja, dankjewel, hè. Dus ik wil ook Sugar Mike ervoor, hè. Gaat vanzelf, Cor. Oké, OZ-PH2X en PD3MDM, dit is Delta Charlie 3, Charlie. Ik moet gewoon nadenken over mijn call, hè. Dat is toch ook niet normaal. Nou, het komt nogmaals, Jaap, het komt er goed uit. Ik kan jou hier perfect nemen, hè. Ik werk met een vertical hier, een kwartgolf vertical. Met heel veel radialen op de grond, zo'n 36. En nou ja, dat werkt ook allemaal wel, hè. En dat werkt ook hartstikke mooi vanaf hier voor DX. 40 meter, maar toch iets dichterbij doet hij het ook nog wel, hè. En dan zetten gewoon de FTDX10. Ik heb de eindtrap wel even aangezet, ja. Dat maakt het allemaal iets vrijer op de frequentie, denk ik. En voor jou is het iets comfortabeler. Nou, Jaap, ik ben wel even benieuwd hoe het weer bij jou is. Wij zijn, laat ik het zo zeggen, wij zijn gisteren door de regen en veel wind ook teruggereden naar Nederland vanuit Zweden. Op zich een goede, prima reis gaat hoor, maar het was wel nat onderweg. Hè? En het werd vanavond bij mijn dochter weer wat rustiger in Zweden, maar die hebben vandaag ook de nodige storm gehad. OZ-PH2X-ray, dit is Delta Charlie 3, Charlie Trontje. Ja, dankjewel Frank. Delta Charlie 3, Charlie en voor PD3MDM. Dit is Oscar Zulu / Papa Hotel 2 UOP. Wat betreft het weer, ja, het begon vanochtend met een staat op 14. Ik heb er wel wat gezien. Daarna was het zonnig weer weg. Maar het is niet erg donker geweest vandaag. Wel veel wind, dinsdag 7. Ik heb de mast ook een beetje moeten inkorten hier. Ik heb een uitschuifbare Spiderbeam mast. Die heb ik echt een meter of 3 ingeschoven, denk ik. En stevig vastgestoord, dus dat gaat niet goed. Maar ja, goed, we hebben niet. Dat moet juist spullen zijn. Dat is weer moeten halen bij een bouwmarkt. Dus ik heb die knijpcontacten. De kippenladder vast. Yes, het video. Nou ja, vast dat. Dat is niet vast. Haha. Maar inmiddels wel. Hey, weer, ja, ik denk dat het ietsje warmer is geworden. Graad of 16, denk ik. Binnen van het ietsje warmer. Het is een erg leuk huisje. Uit de frisse Aarhus. Het is het wordt regen. Maar het gaat worden. En ik heb het de stoel half gedaan.
kijken van Scandinavië en het gebied. En daar ben je dus doorheen gereden, Frank. Je moet gewoon nog even de tour naar Delta Charlie 3 Charlie Charlie van papa op de release met papa Hotel Peter. Ja, prima Jaap, uitstekend genomen. En oké, bedankt even voor de update van het weer. En dat viel bij jou gelukkig nog allemaal wat mee. Inderdaad, in het zuiden wat hoger, zeg maar, Zuid-Zweden. Deel uit, hoe heet het? Noorwegen hebben behoorlijk wat voor een kiesje gaat toch wel, hè? En, nou ja, goed, zo gaat het toch. Goed, Jaap, ik ga heel even naar de 20 meter band. Ik wil toch even kijken of ik Rudy helemaal in het noorden van Lapland, van Noorwegen kan werken. Hij is nu eventjes op 14.245, dus ik ga QSY. Bedankt jou voor het uitkomen, Jaap, en voor het QSO. En we horen elkaar wel weer, hè. Doe ik hem eens terug naar jou en dan doen we even naar Cor. Ben ik even naar 20. OZPA2X, Delta Charlie 3 Charlie Charlie. Ja, dankjewel van Delta Charlie 3 Charlie Charlie. Ik zal even kijken of ik op 20 juli ook kan horen. Ik heb begrepen op 14.245. Ik zal even afstemmen daarop. En voor ook bedankt. Leuk dat jullie even heel klein dat jullie eventjes zijn toelichten. Want ik had er niet eens op de afstand. Maar ik blijf het toch even goed doen. Maar ik denk dat er wat te horen is. En PD3 en die ook op de steeds papa Hotel PCP. Ja, papa, ja. Kort, pak hem aan. Ja, QSL, hè, geen probleem. Frank, ga maar snel toe, ze wachten. Ik had al even geappt en Jaap gaat ook snel heen. Misschien dat jullie daar nog even een verbinding kunnen maken. Groeten hier vanuit Enschede. Cheerio. Iemand anders hier nog op de frequentie? Ja, ik denk na. Ik ga weg. Gerard is nog een beetje pissed off. Ja, hij had de brommen niet moeten verkopen vroeger. Oh, maak me gek, hé. Hol op. Nou, goedenavond. Ik dacht dat het beter zou worden, hè. Ja, jongen, ik heb niet vaker gespeeld van, maar daar wel. Dat, ik was eventjes heel lang last van gehad, zeg maar. PD3 MDM, PI1TX. Ja, QSL, die geloof ik wel, hè, dat je last van hebt gehad. Goed, ja, maar ja, goed, het is natuurlijk wel logisch, hè. Je kunt niet alles in de garage houden, hè. Want hij een hele grote garage moet hebben, Gerard, om het allemaal bij elkaar te houden. Ja, nee, absoluut, is ook zo, hè. Maar goed, ik reed er bijna niet meer op. En ik had toen ook een auto gekocht van hetzelfde merk, zeg maar. En ja, die werd toen alleen nog maar gebruikt. Ik dacht, nou ja, goed, we moeten mee, testen mee. Dus, nou ja, goed. Zo gaat het in het leven, hè. Maar verder geen probleem. Ik heb er verder niks aan overgehouden, denk ik. 3 MDM in TX. Nee, dat geloof ik ook niet dat je er wat aan over hebt gehouden, hè. Ja, misschien iets leger de portemonnee, maar van de rest niet, hè. Alhoewel, als je duur gaat, dat je de portemonnee nog net zo leeg gaat, hoor. Het is, je portemonnee wordt pas vol even verkoopt, hè. En nee, dan we 10 jaar aan gewacht, had je ook gezegd, god, ik had hem niet moeten verkopen. Ja, nou, ja, je hebt er dus eigenlijk helemaal niks aan. Mooi. Goedenavond, Bedders. Ja, goedenavond, Kort. Goedenavond, Gerard. Ik weet niet wat het gesprek over gaat. Ik had zoiets van begrepen, bromsking. Ja, je hebt de audio verschrikkelijk hard staan, of heb ik hier iets niet goed staan? Even kijken, hè. Heb ik de dansblankje wel in staan? Nee. Kijk even naar je audio, of jij hebt niet te hard staan, hè. Jij inderdaad, hè. Vanmorgen in Anton, die had dat leuk gekocht en die deelde een foto dan. En toen kwam Gerard ook al met een hele mooie BMW wat hij vroeger heeft gehad. En die heeft hij verkocht voor een appel en nee. En dan kijk waar die dingen nou waard zijn, dan dan word je er wel een beetje broer van, Bedders. 3DX, 3MDM. Ja, oké, goed te zien. Ja, van mijn audio inderdaad iets vaster. Even kijken, even stuk, even zo. Ja, zo. Nou moet het goed zijn, hoor. Ja, dit is hier al een heel stuk beter, hè. Ik heb het idee dat ik nu nog een stuk te hard sta, maar nou kan ik jou in ieder geval wel goed verstaan, Bedders. Ja, natuurlijk wel. Ook mijn naam Gerard. Ja, goeiedag, Betters. Nee, je komt er wel goed uit, hè? Het was net echt veel te hard. Ik zat in feite in een holle boom zitten praten, hè? Maar dat doe je wel vaker, maar dat moet je hier niet doen. 3DX, rondje INTX. Nee, dat klopt. Ik begrijp hem helemaal. Heeft er weer nog een tijd, Gerard? Jawel. Zeg maar. Ja, ik word die 54 meer naar vakantie. Maar die dingen van die koptelefoon, die plug, die bleef hangen. Dus als ik die plug eruit trek, heb ik geen ontvangst. Tenminste, geen geluid spreken. Ja, nee, moet je met me aanspreken, hè. Dan duik ik het al eventjes in.
Wanneer zijn we weg, Betters? 2 Wochen. Oh ja, dan moet dat wel lukken, hè? Nou, stel voor dat je wat moet bestellen of wat dan ook. Niet dat het de laatste dag aankomt, want dan wordt het vaak moeilijk. Dus vooral met dat soort oudere apparaten. Daar zal er even zoeken van naar de juiste connector of wat dan ook. Dus, nee, op zich moet dat geen probleem zijn, Betters. Ja, dat ding ontkoppeld is toch goed. En anders zal die even een paar doortjes aan. Zo is dat. En die moeilijk ook gewoon makkelijk. Erin ligt gewoon met. Zet gewoon tune erin. Dat werkt wel. Power komt eruit. Heb ik ook al geprobeerd, dus dat is geen probleem. Daar ligt dat wel in, ja. Nee, mooi man. Nee, anders kan ik altijd nog een gatbord in het deksel, ja, en daar een plugje maken. Ja, kan ik met die schoendraad de modulatie afstellen of niet? Sorry, wat zeg je? Dan kan ik met de schroevendraad de modulatie afstellen. Ja, ook, maar je kan zo ook een koptelefoon plugje bij inboorden in het deksel, hè? Hou op. Het is ook nooit goed. Dat is ja. Maar goed, die WM zijn verkracht naar 20 meter begrepen. Ja, schijnbaar hè, maar dat doet niet aan mee aan een feestje. Wat is het feest aan? Nee hoor, de antenne vind ik niet zo geweldig op 20 meter, hè, dus ik blijf lekker hier. Ja, dat heb ik altijd gezegd. Die veel niet, hè. Dat is geen geweldige naad op 20. Dit is zwaar tekort. Nee, op 40 werkt hij fantastisch, maar op 20 dan komt hij zwaar tekort. Ga je gang? Ja, klopt. Helemaal meer. Nou, ik hoorde Rudy ook nog niet eens op WebSDR, hè, dus ik denk dat het ook moeilijk wordt op 20 meter op het moment. Nee, ik hoor hem op 20 ook niet. Melden ook niet. Ja, ik zie tegenwoordig op de dingen staan, hè. Goed jongens, dan ga ik er wat tussen. Ik ga even wat andere dingen doen. Ik wens jullie een hele fijne avond en we spreken elkaar weer af. Groeten hier. Joekor, groetjes. Ga je echt groetjes stellen? Nee. Ik ben met mijn en mijn serietje aan het kijken. Mooie serie trouwens, als je een beetje van contra-spionage houdt en dat soort dingen. Mooie serie. En ik was ook nog bezig met een nieuwe rotor aan het aansluiten. Oké, tegelijk. Ja, inderdaad hè, inderdaad. Nee, ik was in met die rotor, maar die andere wilde me ook in bekijken. Dus ik heb in 10 minuten nodig, ik die rotor aan de praat. En dan gaan we mijn serietje bekijken. Later, doei. Groetjes allemaal niet. Groetjes, Bye bye. bye, groetjes daar. Jo, groetjes. Ik ben er van tussen. Bye bye. Yo, ciao. Is goed gedaan, hè. Ik heb je voor de keer, Willem. Ja, is goed joh. Ik zie je wel. Ciao. Ciao. Just on the mid-Wales border. Not about the Roman people, but no. Im 49 Meter Band kannst du... CQ on 40 meters. Hang on, sir, change 3, okay, Calling CQ and standing by. 2 Echo Zero, Florida 4, Florida Tango Bravo. Florida Station. metro Bambuco Pinato. Ciao a tutti, Buona serata, ciao. I capati. FTDX10 is a letter to Mike, but is a... Well, I didn't realise we were babysitting today, and... Die PA ist eine Expert 1,5K und die Antenne, haben wir vorher zugesagt, ist eine W3DCZ, das heißt also Kiliman-Dipol für 40 und 80 mit dem Sperrdipol für 40 Meter. Das ist also das ganze Gespiel. Temperaturen um die 14 Grad hier im Westerwald und es war heute Gott sei Dank mal nicht den ganzen Tag Regen. So, das war der Kurzbericht, Bernd, in deine Richtung. DK3BS portabel, die Gruppe DK2PU.
Ja, wunderbar. Ja, mit dem Wetter, okay. Ja, hier war das heute den ganzen Tag sehr, sehr windig, eigentlich sehr ungewöhnlich, aber hier war eigentlich sehr, sehr viel Wind, muss ich dazu sagen. Das kennt man da eigentlich auch nur irgendwie von der See hier, ne, denke ich mal. Ja, aber wie gesagt, heute hier war hier wirklich sehr viel Wind. Und ja, wunderbar. Also wie gesagt, kommt hier wunderbar an. Ich habe ja mein Draht nicht allzu hoch, nicht? Also der ist ja nur auf 4-5 Meter mal eben so in den Baum reingehangen da. Und von daher, ja, aber ich muss sagen, heute Abend geht das eigentlich wunderbar. Ich habe vorhin schon mal reingehört, da habe ich gar nichts gehört. Also, ne, aber jetzt zur Zeit geht das da echt gut, da muss ich sagen. Und ja, hier zu mir, ich habe hier Stromversorgung und ich habe hier die Kenwood, eine TS 2000 und dahinter habe ich die Acom, die 1010 und bin jetzt hier so mit 400 Watt unterwegs, ne, Roger? Alles klar, mach dich gut. Bernd, kann ich nur sagen, mach weiter so. Und die niedrige Aufhängung ist für die Distanz ideal. Dann kriegst du so ein bisschen mehr Steilstrahlung zustande, als das dass es nur gut ist für den Weg. Prima. So, ich wollte mich hier eigentlich schon wieder verzupfeln, denn wir haben also auf 70 cm NAC, Nordic Activity Contest, und die Westfalen Süd Aktivitätsabenden sind ja auch nicht so oft und selten. Und daher selten. Schöne Grüße in die Nähe von Magdeburg, eine gute Zeit, und dann gebe ich das Mikrofon nochmal zum DJ3 Papa Oscar, zum Volker, der kann sich dann verabschieden. Ich komme nicht mehr rein und sage Winke, Winke. Bitte schön, Volker. Ja, okay, Winke, Winke sage ich auch. Ich mache ja auch nicht mehr lang, ich muss ja morgen auch wieder raus. Ja, habe ich gefreut, dass es einmal nach Altenkirchen so gut geht. Hier Nahbereich, aber auch nach Ostdeutschland. Ne? Bernd habe ich aufgenommen. Ne? Ja, der macht genau das gleiche, was ich hier auch mal gemacht habe, portabel. Auch mein Draht, wenn ich da oben bin, ist ja auch nur so 2-3 Meter hoch. Wenn wir da auf 80 Meter sind, ich sage ja da immer, wenn ich portabel bin, dann komme ich ja bei dir auch besser an, die da Altenkirchen, ne? Aber gut, da muss dementsprechend Wetter sein und Zeit dafür. Aber jetzt bin ich zu Hause, aber hier geht es ja auf 40 Meter zu. Alles klar, so, dann sage ich dem Bernd auch 73, hier von Delta Julia 3, Papa Oscar, tschüss. Roger, recht schönen Dank, ihr reinlassen und alles Gute, nicht, zu euch darüber, dann bin ich da auch wieder weg, und in diesem Sinne 73, Bernd hier am Mikrofon, GK3DS Portabel von Richtung Magdeburg, nicht? Wie gesagt, alles Gute zu euch, 73. Wenn du magst, kannst du die Frequenz behalten, DK2PU. Nee, negativ. Ich hatte noch ein bisschen was zu tun, und ich habe hier auch irgendwo, ich weiß nicht, unterhalb oder so, da ist einer am Rumbrezeln, und nee, das hat so keinen Sinn, nicht? Der macht hier bei mir ein bisschen die Hölle heiß, ne, sag ich mal, und das macht auch nicht wirklich Spaß, da, wenn der da auch mal reinbrezelt, ne? Jo, möglichst die Jugend und hol die Stiefjungen. So, dann nochmal alles Gute, recht schön Dank, 73. Tschüss. Yeah, Papa 88 Yankee Lima is calling. To be honest with you. What? Italy Kilo 6. I do get very, very hot. I've got what linears have I got here? KW 1600 and an Ameritron as well. So I've looked at getting one of the Drakes because the power supply sits on the floor, doesn't it? But I don't need to run much power a lot of the time. Okay, catch you soon, Terry. Look after yourself, mate, and we'll see you before the end of the year. We'll arrange something. I don't think it's going to be a KW meet-up, Chris. I saw Chris last week, was it, at the Ashford Rally, actually, and well, not much of a rally, really, just a little meet-up in a field. But we spoke about that. I don't know if he's going to do it this year. Just one or two people have popped their clogs. Colin G3 VTT has moved away to Harwich.
I think Rod Angel is no longer with us, so it's thinning out a bit, Terry. Catch you later, mate. Cheers. Yeah, tempers fused it, doesn't it? Okay, yeah. Cheers, Steve. Cheers, and have a good evening. Bye. Yep, see you, mate. Golf 3 Zulu to pass sugar, briefly listening. Because the AMC is an automatic control, and it go down the processor. And yeah, the 7300, lovely radio, but what a noisy receiver compared to the Yaesu, Stu. I'm sure you'll agree, yeah? Yeah, absolutely. You know, I've used them both. I had the 7300 on the desk here when we 101D is, and in all honesty, I just couldn't use 40 meters on the 7300. I just couldn't use it. I was using a web SDR to receive all the time, pretty much. But with the 101D, you turn on the DNR and the various filters and what have you, and you can hear things. You know, it really does bring signals out of the noise. It really is a game changer for anybody that's got QRM. And I mean, I was talking to another chap just now about the license changes, and this is another thing about the proposed boost in power. Is obviously if people are transmitting more power, the people that are suffering QRM at home are going to be able to hear more. So from that perspective, I think that's a good thing as well. Go ahead. Oh, yeah, for sure, from M0 video. I understand that, yes, and of course the graphic equalizer. W jaki sposób nie było tak, bo gdzieś tam 1.2, 1.3, o tak to tak w ten sposób się coś to podnosi. No, the person is maar de twee elementen zitten, de HC4 en het HC5 ook. Ja, oké. Even luisteren of ik alleen ben. Ja, zo te horen wel. PA3BQC, Papa Alpha 3 Bravo, Quebec Charlie. Pierre, ik heb je op 70 centimeter gehoord op de NAS. Met die discussie, met die HC4 van je. En ik heb ook een HC4, hè. Die zit op dit moment ook hierin. En die klinkt gewoon schel, joh. Die is puur eigenlijk voor HF om erheen te komen, hè, door de pilot. En die klinkt niet echt mooi als je dus gewoon een onderling QSO. Dus ja, waarschijnlijk is dat de reden dat je hem niet mooi kan krijgen, joh. Ik denk vanuit de slechte slaap, ik denk zoek jullie even op, ik hoorde jullie naar de 40 meter gingen, dus zoek het even op en ik geef het even door, hè. Vandaar. Goed, succes ermee. En iedereen succes in de ronde van Papa Alpha 3 Bravo, Quebec Charlie. Fijne avond verder. Ja, oké, ja. En je zegt al, als ik op de DX zit, waar ik uit waar zit, de hek van de wereld, dan krijg ik ook een probleem, dan krijg ik BBC quality. En hier krijg ik altijd van die dingen. Oké, dan weet ik in ieder geval, dan ga ik daar een beetje mee experimenteren. Ik heb het HC4 normaal en het HC5 in de hersenen. Ja, oké, Pierre, begrepen. En in die ronde kan je misschien beter die HC5 gebruiken, hè. Die klinkt wat, die is wat breder, joh. Er zit wat meer laag in, hè. Hey, succes. En voor die X nogmaals, dan doet die HC4 het prima, hè. Fijne avond nog verder, allemaal geen goed van Papa Alpha 3 Bravo, Quebec Charlie. Ja, oké. Ik bedankt even voor de info en dan ben ik genoeg, hè. Geen probleem. En voor jullie allemaal vrienden van mij, ik ga morgen naar huis toe en dan neem ik de handmicrofoon mee. Goed? Ja, dat is een uitstekend idee, hè. Maar Gerard zat er ook nog op. Je kan ook nog even aan Gerard je rapport vragen. Maar hij is al een stuk verbeterd op, ja. Oké, Gerard, LB8, goedenavond, jongeman. PD 0CQ, LB8. Ik vind hem nou goed klinken, Pierre. Ja. Deze instellingen zijn wel te pruimen, hè. Ik kan het goed verstaan, Pierre. Dan wou ik er lekker mee af, zo te winnen, Gerard. Laat ik er vanaf, hè. En laat die zeikjes hier in Nederland maar zitten, hoor. Van kilo? Ja, oké. Ja, iedereen heeft een mening natuurlijk, hè. Het is altijd moeilijk om een middenweg te vinden, Pierre. Ik ben er ook altijd mee aan het dobben.
ik laat hem ook lekker staan zoals hij nu staat. Ik vind het helemaal geweldig. En ik hoor ook Frans inmelden. Ik weet niet of er een rondeleider is. Ik ben het in ieder geval niet. Microfoon bij jou, Frans. Ben jij 2FK? Ja, dankjewel Gerard, LB8G van Papa Alpha 2 Foxtrot Kilo in de hele groep. Ik weet niet wie er allemaal zijn. Ik wou alleen even weten, Gerard, heb jij geen last van het slechte weer bij jou gehad, of niet? Ga je aan? Ja, PA2FK, LB8TG, ja nog steeds Frans. Het regent hier nog steeds. En ja, wat zuidelijker en wat noordelijker van mij gaat de rivier buiten zijn oevers. Ik zit hier gelukkig vrij hoog. Dus we hebben er geen last van. Maar ja, rondom mij is het vrij slecht. Treinen die niet meer kunnen rijden voor het verzakkingsgevaar. Morgenochtend schijnt het pas te stoppen. In de loop van de ochtend. Het regent al een uur of wat zal het zijn? Ik denk toch wel 48 uur Frans. En voorlopig regent het nog steeds over. Oké, nou helemaal duidelijk. Ja, je zit niet meer met een paar fluitouwtjes doorheen te piemelen, maar goed, dat maakt niet uit, je komt er overheen Gerard, dat maakt niet uit hè. Goed, dus jij hebt nog steeds behoorlijk last. En het hoogtepunt is eigenlijk nog niet geweest. Laten we daarop houden en hopen dat het allemaal goed uitpakt. Geen antennes kapot, of heb je ze gewoon voor die tijd neergegooid? Nog even heel kort Gerard, ga je gaan? Nou, is het, ze noemen het een storm, maar het is alleen zware regenval. We hebben absoluut geen wind. Het is nagenoeg windstil. Ze noemen het een storm, maar het uit zich alleen in de regenval, Frans, over. Ja, ik u zo Gerard. Nou, ik trek me weer bescheiden terug van de frequentie, want het was even een snelle inbreker. Ik hoorde jou, dus ik wou dat even weten hoe dat zat, Gerard. In ieder geval bedankt voor de info en graag tot de volgende keer. Ik laat de microfoon weer los, want ik weet niet wie hem krijgen moet, maar ik laat hem gewoon los. Gerard, bedankt voor de info. Bye bye. Bye bye Frans, bedankt voor de belangstelling. Yo. Hey Kees, hij staat nou op plus 250, over. Nou, zijn de vogels weer allemaal gevlogen, dus Papa Delta Mike Hotel Philip. Klinkt een beetje overgemoduleerd hoor. Ja, oké, maar het audio is een beetje, ja, ik heb de microfoon even wat verder van de mond af. Hoop dat hij beter is. Nou, ik vind het een beetje, dus Papa Alpha 2 Foxtrot Kilo, ik vind het verwrongen klinken. Dus ik kan het niet mooi vinden, maar goed, dat is mijn mening. Ik vind het in ieder geval niet mooi. Pierre, ga je gang. Nou, dit was Papa Delta Mike Hotel Philip. Nou, dat was dubbel, ik weet dus niet wie er wat zei. Mooi, Papa Delta 5, Echo Lima Alpha, goedenavond. Ja, goedenavond. Goedenavond, Guus. Ja, nou, en wat ik net hoorde was of iemand in een bekertje te praten is. Nou, dan hoef ik verder niks te zeggen. Want ik zit al een hele tijd mee te luisteren en nee. Maar goed, afstellingen van microfoons, ja, dat is niet mijn sterkste kant, dus dat laat ik aan de mensen over die er meer weet van hebben. PD5 ELA. Ja, ik hoor niks meer, Guus. Dus ik weet niet, Pierre zal misschien nog wat anders aan het instellen zijn. Maar het kon in ieder geval overgemoduleerd en precies zoals je zegt, in een beker echt verwrongen. Het was niet fraai. Ja, maar dat was Pierre niet hoor, dat was iemand anders. Oh, geen idee, maar ik dacht dat het Pierre was. Maar goed, maakt niet uit. Oké. Het zou je vergeven bij deze keer. Is Papa Echo 2 Charlie. Over. Nou, toen we zo P2 Charlie, ik heb wel eens gewerkt dat je in het Kilo kanaal lag met het schip, maar ik neem aan dat je thuis bent nu. Ja, dat heb je goed inderdaad. Ja, de Koekshaven. Daar hebben we 3 dagen gelegen. En toen hebben we de oversteek gewaagd. En achteraf ben ik blij dat ik gegaan ben.
Het is er niet beter op geworden. Dus ik ben eigenlijk wel blij dat ik thuis ben, over. Daar kan ik me heel wat voorstellen. P2 Charlie van PA2FK. Ja, dat was inderdaad nou niet, het is niet geweldig weer daar. En ja, het water heb je daar beneden, maar ook gelijk van boven. Hè. Daar zit je ook niet op te wachten. Nee, precies. Ja, wij zijn die ochtend, we zijn 's morgens om 6 uur vertrokken. En wij waren de eerste die... Delta, 2 Hotel Sierra Bravo, strook Portobello en 7 FQ in Antwerpen. Ik denk dat er totaal een man of 7 weggingen die ochtend. En ik heb gezien, ik kan dat zien op de AIS, hè. De volgende ochtend gingen er wel een stuk of 100 weg. Dus er zijn er een hele hoop uit het kanaal gekomen, die zijn naar Kokshaven toegevaren. En heel veel mensen die al in Kokshaven lagen, die zijn allemaal op hetzelfde moment de Waddenzee opgegaan, zeg maar. En ja, die hebben ook nog het een en ander te verduren gekregen met harde wind en zo. Maar dat komt allemaal uit die wolken die voorbij komen. En dan komt er zo'n donkere wolk voorbij. En dan komt er toch een puiswind uit. Niet te geloven. En dat gaat me door. Hè. Dat is eigenlijk de hele vakantie zo geweest. Dus ja, we waren het helemaal zat. En hopelijk dat het aan het eind van de week wel beter wordt. En dan willen we gewoon nog een weekje rustig in het binnenland of naar Zeeland toe. Ik weet nog niet precies wat we gaan doen, maar even een beetje bijkomen van de vakantie, over. Ja, dat kan gebeuren. Mijn naam is overigens Frans, hè? Fox Romeo Alpha November Sierra. Ja, dat kan gebeuren. En ja, dit is het risico als je van tevoren gepland gaat naar een bepaald gebied. En ja, en ik weet niet of je oude tijd hebt of dat je beperkte tijd hebt. En, nou, als je beperkte tijd hebt, dan is het gewoon verknoeitje. Eén die scheelt. Verderop in de week gaat het weer morgen gewoon van beter worden en dan zeker tot het eind van de week. Er kan wel wat regen uitvallen, maar zover ik gehoord heb en gezien heb, geen harde wind, dus best aardig weer en een aardig temperatuurtje ga je houden. Ja, rondje Frans, dus papa Echo 2 Charlie. Ik had het gezien, hè. Dus vandaar dat we nog een paar dagjes weg willen, gewoon even een beetje bijkomen, want de schrik zit er nog redelijk in, hè, van dit avontuur. Dat is niet leuk geweest, maar goed, we hebben het overleefd, alles is heel gebleven dit keer. En ja, dat wil ik eigenlijk wel zo houden, joh. Dus vandaar. Ja, nee, ik heb de tijd hoor, daar gaat het niet om. Maar ja goed, je hebt toch op een gegeven moment al afspraken en die komen toch wel naderbij. En ja, als je het allemaal uitstelt, dan zie je op een gegeven moment toch dat je het niet gaat redden, hè. Dus wij hadden zoiets van, laten we nou maar gaan, nu kan het. En wie weet, volgende week kan het niet meer. Maar ja, voor hetzelfde geld is het een ideale oversteek, je weet het niet. Dit blijft altijd spannend, joh. Elk jaar weer, we zijn er nu 3 keer achter elkaar geweest in Scandinavië. En iedere keer is het weer spannend om terug te komen. Maar goed, het is ons weer gelukt, dus we zijn er heel blij mee. Goed joh, hey, ik ga weer op luisteren. Leuk je even gesproken te hebben, Frans. Ik heb je call niet helemaal meegekregen. PD2 was het volgens mij, maar dan de suffix heb ik niet helemaal meegekregen. Dus als je dat nog even zou willen herhalen, dan schrijf ik het op. En dan zit ik met mijn persoonlijke log, zeg maar. Papa Echo 2 Charlie, Frans, ga je gaan? Ja, kunnen we zo. Nou, je hebt het helemaal fout. Zowel de prefix als de suffix. Het is Papa Alpha 2 Foxtrot Kilo. En geef mij jouw naam ook even, want die ben ik ook kwijt. Ja, Rotje. PA2 Foxtrot Kilo. Kijk, dat zijn berichten. Mijn naam is Ruud deze kant. Romeo Uniform Delta. En QTA is Baren. Werk hier met een NV'tje. En ICOM 7300 en een SM30 als microfoon, hè. Dus dan weet je ook de toestand hier zoals ik hier werk, joh. Grotere antennes kan ik hier niet kwijt, dus
Ja, dan ben je toch eigenlijk een beetje overgeleverd aan de headset, hè? En die werkt goed, dus ik heb er verder geen problemen mee. Joh. Goed Frans, ik ga jou verlaten. Ik ga weer even naar de achtergrond. Ik ga weer even andere dingetjes doen. Ik blijf wel luisteren. Maar ik meld mij verder even uit, joh. PA2 Foxtrot Kilo Papa Echo 2 Charlie. Die groeten 73 Frans. Ja, Curaçao Ruud, dan wil ik ook even kort de stationsbeschrijving geven. Ik kom IC 7610, oud linieertje erachter en de zonnekant FL 2277B. En achterin tuintje staat gewoon een magnetic loop. Geen draadhandlings meer, alleen de magnetic loop. En die werkt van 80 meter tot en met 15 meter. Oké, Ruud, weet je ook de werkingsomstandigheden? Ik zeg graag tot de volgende keer. PE2 Charlie, PA2 FK, af en uit. Bye bye, Ruud. Yo, Frans. Oké, ja, die magnetic loop die werkt goed. Ik weet niet met hoeveel vermogen die werkt. Maar dat zal wel meer dan 100 watt zijn, denk ik. Maar het komt er goed uit, dus niks mis mee, joh. Ja. Ja, ik zit hier, ja, ik weet hoe groot die is. Iets van 1,5, 2 meter, denk ik. Ja, ik heb hier ook weinig ruimte, dus het zou mooi zijn als er iets anders zou komen dan de headset. Misschien een hexbeam of zo. Die zijn als zichzelf wel groot, maar ik denk als je echt met zo'n multibanden gaat werken, dat je dan veel groter bent, hè? Zo'n monobander. Ja. Maar goed, moet maar eens kijken, joh. Ik ben me nog een beetje aan het oriënteren. Wat... Oké, groeten. En Erik ook groeten. Ik ga bij Tante Wil zitten, hoor.